Emancipatie, Dag der Vrijheden en Kitty Kutty, synoniemen of toch verschillend in betekenis? De titel van de voordrag die op zaterdag 30 juni in het Koto Museum georganiseerd is door de stichting Voor Memre Wie Afo. De inleider Hans Breveld gaf aan dat vroeger alle vrije dagen in Suriname, met uitzondering van de jaardag van de koningin, christelijke feestdagen waren. Volgens Breveld hebben mensen uit de Hindustaanse en Javaanse gemeenschap toen ook om een vrije dag gevraagd. Op 8 december 1956 was bij resolutie de 15e december vrijdag verklaard. Dit was naar aanleiding van het ondertekenen van het statuut in 1955. Deze dag werd toen de Koninkrijksdag genoemd. Die Koninkrijksdag was een president. En dat was het moment waarin Pengel kon toeslaan. Samen met Lachman. En dan wordt het compromis gesloten. En het compromis is, vanwege die afschaffing van de slavernij, hebben de mensen voor altijd, zijn de mensen vrij in dit land. Het werd op 1863 aangegeven dat er nooit meer slavernij zou zijn. En vandaar dat Lachman ermee akkoord kon gaan, dat die dag dan werd genoemd de Dag der Vrijheden. De Dag der Vrijheden, dat wij in Suriname de vrijheid altijd zullen respecteren. Wijlen Jagannath Lachman, toen voorzitter van de VHP, legde een mooie verbinding om ook zijn achterban tevreden te stellen. Hij gaf aan dat vanwege de afschaffing van de slavernij de immigranten naar Suriname gekomen zijn. Dus zonder afschaffing van de slavernij was er ook geen immigratie, benadrukte Lachman. Hij gaf zijn achterban mee dat de regering daarom deze vrijheid voor iedereen veilig wilde stellen. 1 juli werd toen geïntroduceerd met afschaffing van de Koninkrijksdag en 1 mei Arbeidersdag. Moest het ontgelden. Toen in 1960. Het is later weer gekomen. Hè? Maar zij zeiden, wij geven 2 dagen. En wij willen die ene dag. Maar u weet, die bekende zinsnede, hè? Als de dag valt op een zondag of een algemeen erkende christelijke feestdag, deze gevierd zal worden op de daaropvolgende werkdag, zoals dit jaar. En zij hadden wel een alibi. Want in de resolutie van die introductie van de Koninkrijksdag stond deze zinsnede ook al. Het stond er ook al in de resolutie van de Koninkrijksdag. En zij vonden, en zij hebben wel geargumenteerd, dat het nu gaat om die eerste nationale feestdag in Suriname. En de bedoeling was dus dat er geen andere nationale feestdagen zouden komen wat hun betrof. Hans Breveld, inleider tijdens de voordracht georganiseerd door de stichting Voor Memre Wie Afo, afgelopen zaterdag 30 juni in het Koto Museum. Breveld gaf aan dat bij resolutie in 1993 de naam Kitty Kotti Day is geworden. Hij benadrukt dat de meesters niets hebben gedaan aan het emancipatieproces. Daar hebben kerken en andere instellingen aan gewerkt. Daarom wordt er ook gesteld dat de ontwikkeling van sommige groepen plaatsvindt, ondanks het leiderschap in ons land.